Oké, dames en heren, dit is de lezing voor de Stier Maagd Steenbok mensen. Een eind komt to a diefstal, emotionally, soms je kan worden emotionally a diefstal naar je eigen gevoelens. Een eind komt hier naartoe. Een eind komt waar een familie was opgelikt, heel veel geld. Mensen is nou van op de hoogte gekomen en hierachter gekomen. The dishonorable spelletje that was creëerd. How een family wordt opgelikt. Heel veel geld door fraud. Oké? Een family hebben heel veel mensen gefraudeerd. Dus emotional imbalance in de maandag en een eind komt to some sort of a diefstal that was created by a family and that bring balance in your world. Emotionally, your word balance here. Good news come from your boss of good news come from mensen in authority. Die have now recognized dat heel veel geld, je was door heel veel geld opgelikt. Virgo, de dag, dinsdag, heel veel geld. Of ergens in deze weken, heel veel geld. De zon is in de maag mensen. Mensen komen achter dat een dokter have some sort of a false, a doctor have a medicine issue niet good diagnose van iets. Zoals sommige van jullie zijn ziek en de dokter heeft deze diagnose niet goed en ik zie dat het gaat even boven water komen. Dus ik zie some sort of woensdag, some sort of informatie come out over the diagnose of an issue, a problema. En een dokter had een fault diagnose gemaakt. Als je moeder is a tweeling, some sort of a problema komt op voor deze tweeling en ik zie dat je moeder kon in de ziekenhuis opgenomen. Mensen komen achter dat de tweeling had gelogen en bedrogen en de tweeling heeft heel veel geld geleend en had nood terugbetalen en die gaat deze tweelingvrouw pakken. En is een vrouw. Dan we zien some sort of oneerlijk spelletje met een tweelingvrouw en een scorpion. Mensen is nou van op de hoogte. Deze mensen zijn in desperatie. Het is een oneerlijk spelletje dat deze twee mensen hebben gedaan. Nou, ze zijn gepakt. Mensen hebben gezien hoe de twee mensen hebben deze oneerlijke spelletje opgezet. Mensen is nou van op de hoogte en recognize dat een scorpion en een weeskal hebben gelegen. Have gelogen. Een scorpion en een weeskal is in some sort of a relatie en samen wonen en hadden probeer het onder de tafel te houden. Oké, dus als je man is een scorpion, deze scorpion is met een weeskal en die twee heeft gelegen en bedrieger. Het is een long, zoals jullie twee zijn in de relatie. Deze relatie en deze huwelijk is gebaseerd op een driehoeken waar daar is een derde persoon. Dus deze scorpion ging naar die andere persoon iedere week, iedere dag, zonder dat je hebt geweten. Nou is het boven water gekomen. Mensen nou recognize de leugens en deceptiveness van een weeskal, een waterman en een boodschappersoon. 3 vrouwen hebben gecreëerd en deden some sort of a oneerlijke situatie. En a scorpion, a crave person, heeft betaald voor some sort of a contract. En nou de waarheid is nou boven water dat a crave person, some sort of a contract dat deze crave person heeft, was niet gebaseerd op de norm. Het is zoiets als deze persoon heeft betaald om dit te krijgen. Okay, dus het is zoiets als a boodschapperperson is geconnect, waar a boodschapperperson creëert some sort of a contract voor a weeskal, a crave,
en waterman mensen. En is zoiets als een waterman mensen komen achter en recognize dat whatever the overeenkomst of the contract is door iemand anders called copy en formulier. En het was niet gebaseerd op waarheid. Zoiets als deze persoon hebben creëert contract voor deze mensen en verkocht een nieuw contract. Dus dat de informatie komt uit dat mensen is nou van op de hoogte dat some sort of a contract of some sort of a work permit or some sort of a documentatie of some sort of a is gebaseerd op leugens. Dus ik zie dat jullie gebruiken de zware van de waarheid teken als scorpion en laat een scorpion en neem je kracht terug van een scorpionnetje dat creëert heel veel issues en problemen. Mensen nou recognize wat de weeskalvrouw heeft gedaan. Ik zie dat deze weeskalvrouw is in heel veel problemen. En deze weeskalvrouw heeft samen met de scorpionvrouw in bed gegaan om niet letterlijk en figuurlijk, maar samen het gewerkt aan some sort of een oneerlijke situatie. Ik kreeg moet heel veel geld even terugbetalen. Ik kreeg wel some sort of a new contract en probeer onderneath de tafel een contract te ontvangen. Die gaat deze persoon pakken, omdat die is nou achter alles gekomen van deze kreeg en recognize dat de kreeg. Probeer some sort of a contract geld te betalen om some sort of a contract te krijgen. De leugens en deceptiveness van een jonge vrouw op de werkplaats en hoe deze jonge vrouw een contract kan krijgen is nou boven water gekomen. Dat de informatie wat deze persoon heeft gebruikt is niet van ze. Dus heel veel is zoiets als deze persoon zegt dat ze heeft dit en mensen nou komen achter dat is niet waar. Dus mensen recognize de leugens en deceptiveness. Ik kreeg een weeskal en zo kom aan een contract dat het was niet door de juiste richting. Okay? Heel veel informatie is nou boven water gekomen. Mensen is nou van de illusionary dat mensen have creëerd. Okay? It's as if mensen zit illusionary en hoe een crave komt aan heel veel geld. Mensen nou recognize en gaat even some sort of a maatregel nemen om dat even te shut down. Dames en heren, namaste tot volgende keer.